Vandaag gaan we het dorp om mensen te interviewen. En onze stelling is, zoveel sneeuw als in Amerika is leuk. Nee, ik vind sneeuw niet zo leuk. Nee, dat vind ik niet leuk. Dat vind ik wel heel erg veel. Vind ik niet. Waarom vindt u het niet leuk? Nou, omdat als je wat ouder bent, dan is het toch wat moeizamer als er zoveel sneeuw ligt. Wij gaan geen sneeuwpoppen meer maken en sneeuwballen gooien. Dat is leuk voor jullie. En waarom vindt u dat niet? Ik hou niet van sneeuw. En waarom vindt u dat niet zo erg leuk? Nou, ik ben oud, ik ben 75 en dan nu kan ik fietsen en anders moet ik alles lopen doen. Ja, dat vind ik wel leuk, ja. Ja. Geweldig. Hartstikke leuk. Ja, voor een bepaalde periode wel, als het maar niet te lang duurt. Wat vindt u dan zo leuk aan? Nou, lekker wintergevoel. Maar als er nou echt zoveel sneeuw is en zo'n harde wind, dan kan je de weg niet meer op en dan is het toch bijna niet meer leuk? Nee, dat is bijna niet leuk. Maar gewoon lekker buiten en zoveel sneeuw en sneeuwballen gooien en sneeuwpoppen bouwen, dat is wel leuk. Nou, omdat het leuk is om een keer een andere omgeving om je heen te hebben. En dat je daar inderdaad onverwachte situaties van krijgt. Ik mis het hier. En wat vindt er dan zo geweldig aan? Nee, je kan heerlijk buiten zijn, je krijgt een wintergevoel. Hier, als we het hier zouden hebben, kan je lekker in de bossen gaan sleeën. Je kan zelfs langlaufen. Dus ik mis de sneeuw. En waarom wilde u dat dan? Ja, ik mis het gewoon heel erg. Ik wil gewoon sneeuwpoppen maken, lekker sleeën met de kinderen. Struik, mogen wij u iets vragen? Ja hoor, als het niet te lang is. We komen hier voor een mediaproject van de Frisse Blik. Dus wij hebben een stelling, zoveel sneeuw als in Amerika is leuk. Vind ik niet, en nu wegwezen. Vindt u dat niet en vindt dat wij weg moeten? Oké, doei. De conclusie is duidelijk van onze interviews. Dat zoveel sneeuw als in Amerika leuk is.